30ste rollenbol in Casterij. Twan Jansen neemt afscheid politieke loopbaan. Het is vandaag 27 mei, dit is het Pelemaarsjournaal. Stef Klasses uit Veulen is maandagavond doorgedrongen tot de finale van het tv-programma De Beste Singer-Songwriter van Nederland. Stef wist met zijn nummer She Will Help You Out de juryleden Erik Corton, Miss Montreal en Giel Belen unaniem te overtuigen. Uit elke uitzending gaan er 2 verder. De finalisten gaan het land in. De deelnemers die de eindstrijd van de reeks 3 halen, treden vanaf 12 september op in 9 zalen. Afgelopen zaterdag werd in Casterij Rollenbol 2014 georganiseerd. Een dag vol leuke spellen voor de jeugd uit de regio, waar iedereen ook weer echt van genoot. Voor de meisjes, begin van ronde 10. Al 30 jaar organiseren jeugdclubs uit Noord- en Midden-Limburg Rollenbol. Op toerbeurt bij één van hen. Maar nog altijd met hetzelfde concept. Een gezellige dag vol spelletjes. 30 jaar geleden is Rollenbol opgericht als een idee van de koepelorganisatie Stichting Jeugdclubs Limburg. Het tegenwoordige Jeugdwerk Limburg. Nou, dit is al ontstaan als een behoeftepeiling geweest van de toenmalige Verenigde Jeugdclubs Limburg. Omdat er wel behoefte was aan een soort uitwisseling tussen verschillende jeugdclubs in Noord-Limburg. En dan met name dus op het creatieve en sportieve vlak. Ja. Zo is het eigenlijk ontstaan. Er zijn er een 4-tal clubs die hadden wel interesse. En daar zijn we dus mee van start gegaan. Ja. Hoe is dat verlopen dan, dat begin? Nou, in het begin is het natuurlijk van het begin al, er was 2 clubs uit Lom. Toen hadden ze daar nog een jongens- en een meisjesclub. 1 club uit Arsen en dan wij een springplank uit Venray. En dan is het natuurlijk, waar vindt de eerste plaats? Hè? Want moeten wij met 3 clubs vanuit de regio Velde, Arsen-Velde, moeten wij dan naar Venray? Hè? Dus toen hebben wij meteen gezegd, luister, wij komen wel naar Lom in dit geval. Ja. Maar daar begint het dan mee. En welke organisaties doen er allemaal mee aan Rollenbol? Vanuit Venray dus ook, behalve de springplank, hier de Stichting Jongerenwerk Casterij. Verder hebben we OJC de Hobbits uit Kessel. We hebben de Jeugdwerk Beringen. En dan hebben we nog vanuit Lom Sirene 99. Die inmiddels dus, waar de jongens en de meisjes bij elkaar zijn gevoegd. En vanuit Arsen, Jong Arsen. Rollenbol 2014 bestaat uit 15 zeskampachtige spellen. Waaronder het buikschuiven op een groene zeepmat, ladderrace, Siamese tweeling, boomstamspel, spuitclown en achteruit. Uit de oude doos is een thema spellencircuit ook met 15 spellen. Waaronder spiraal, zaklopen, memory, skilopen, ezeltje prik en beugelen. Verder is er ook een fotospeurtocht door Casterij, waarbij de vele monumentjes die daar staan een belangrijke rol spelen. Het doel is gewoon dat de kinderen een leuke dag hebben. Het doel kan ook zijn dat de leiding ziet, hey, dat spelletje dat ga ik thuis namaken en dat gaan we op de club ook doen. Het wordt elk jaar weer moeilijker om de 100 vrijwilligers te vinden die nodig zijn om een dag als deze te organiseren. Nou, soms moet je wel smeken, ja. Ja, je moet smeken en je moet een beroep doen op je netwerk, op ouders, maar ook op familie. Dus ik heb hier al heel veel mensen die eigenlijk niet bij het jeugdwerk betrokken zijn. Die heb ik dus op de grasmat gehad. Hè? Want de eigen leiding die zorgt dus wel voor de begeleiding van de groepen. Maar bij de spellen staat bijna allemaal vreemdelingen. Toch genoot de jeugd weer met volle teugen van Rollenbol. De 20 meest gebruikte parkeerautomaten in Venray worden omgebouwd. Dit wordt gedaan omdat de chipknip per 1 januari 2015 verdwijnt. Daardoor vervalt ook de betalingsmogelijkheid met een chipknip bij de parkeerautomaten. Er kan met ingang van volgend jaar alleen nog contant of via belparkeren worden afgerekend. Na de ombouw van de 20 automaten is tevens pinbetaling met bankkaarten mogelijk. Twan Jansen neemt morgen afscheid met een receptie in het gemeentehuis na een lange politieke loopbaan. Hij heeft veel rollen in het openbaar bestuur vervuld, onder andere als commissielid, raadslid en ambtenaar. Vanaf november 2008 was de PvdA wethouder maatschappelijke diensten.
Vorig jaar kondigde Twan aan dat hij bezig was aan zijn laatste termijn als wethouder. Jansen wordt namelijk deze zomer 66 en vond het zelf tijd om met pensioen te gaan. Vlak voor de verkiezingen van dit jaar liet hij weten dat hij er nog 4 jaar aan vast wilde knopen om de grote klus van zorgdecentralisaties te klaren. Maar door de grote verkiezingsnederlaag heeft hij deze kans niet gekregen. Jansen is nu toch met pensioen en blikt terug op zijn laatste jaren als wethouder waarin veel is gebeurd. Ja, toen ik zelf ging terugkijken, want het gaat natuurlijk zo vlug allemaal dat je daar ook niet echt tijd hebt om erbij stil te staan. Viel me op dat ik erg veel met gebouwen bezig ben geweest. Dat is eigenlijk wel het laatste wat ik van tevoren zou hebben verwacht. De derde sporthal, de BI, het jongerencentrum wat binnenkort wordt geopend, het MFC in Brugske. Maar we hebben natuurlijk ook in die tijd heel veel dingen kunnen bereiken voor mensen. Gewoon een goed minimabeleid, schuldhulpverlening die keurig op orde is. Voortijdig schoolverlaters waar we heel mooie cijfers scoren. Dus al dat soort dingen die misschien wat minder spectaculair zijn, die geven misschien nog wat meer bevrediging omdat het rechtstreeks over mensen gaat. Jansen is sinds 2 weken niet meer aan het werk. En dat geeft tijd en ruimte voor andere bezigheden. Nou, het is heel erg rustig eigenlijk, hè? Want het is natuurlijk een hele grote overgang tussen toch een tamelijk druk bestaan als wethouder en het zijn van gepensioneerden. Dus de laatste 14 dagen heb ik me vooral bezig gehouden met het ophalen van de achterstanden in de tuin. Ik ben heel veel buiten geweest, lekker aan het werk. En dat is ook wel eens een keer heerlijk als je dat in alle rust kunt doen. Is het wennen? Ja, het is heel erg wennen, ja. Het is toch een heel hectisch bestaan. Je bent voortdurend met allerlei dingen bezig. Er is eigenlijk geen moment dat je niet op de een of andere manier bij met je werk aan de slag bent. Of dat nou buiten is of binnen met lezen, voorbereiden. En dat valt dan ineens weg. Ik blijf het nog wel volgen natuurlijk, maar het is nu allemaal veel ontspannender. Ja. Morgen neemt Twan Jansen afscheid. Toch heeft hij nog 1 laatste officiële handeling die hij mag verrichten. Aankomende zaterdag mag hij het jongerencentrum De Bie openen. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie en deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. In verband met hemelvaart is er donderdag en vrijdag geen journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht zijn er veel perioden met regen. Morgen overdag is het zwaar bewolkt, er zijn buien, maar het klaart mogelijk ook even op. De middagtemperatuur komt uit op 17 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot maandag.